Jawel, daar zien we weer. Of ja, weer. Ik ben alleen. Maar dat is niet erg, je redt me wel. Bedankt voor het vragen. Goeiedag iedereen, de vierde aflevering van Porgestaaf alweer. Ik ben Bateraf en laten we meteen beginnen. In Vraag het Bateraf kunt je alle eure vraag stellen aan mij en ik geef een antwoord. Je hebt natuurlijk weer 300 miljard miljoen duizend vragen binnengekregen en daar heb ik dan weer een selectie van gemaakt. Zo stelt Quinn mij de vraag, Quinn de Maastrichtse heet ze, volgens mij als ik het goed uitspreek. Mijn oma zei altijd, die frit wie een scheurendeersel. Wat is een scheurendeersel? Ik weet het niet, maar mijn oma ook niet. Dat is haar vraag. Nou ja, ik heb het eerlijk gezegd ook even moeten opzoeken, want zelfs ik weet niet alles. Het is ten eerste scheurendeersel met de R. Scheurendeersel betekent letterlijk boerenknecht. Oftewel een die buiten Maastricht woont. Oftewel ikzelf, want ik woon niet in Maastricht. Maar dat mag eigenlijk geen weten. En dan gaan we door naar een vraag van Johnny. Johnny vroeg zich af wie niet hier uit het roet komt. Als ik dat zo lees, dan komt aziert ze in mij naar boven. Johnny heeft gewoon een manverbandje nodig. En dan een vraag van een oud klasgenoot van mij. Jawel, ik heb ook op school gezeten. Hebben pinguïns knieën? De vraag van Ziggy. Dan zou ik dich wel een vragen, Ziggy. Heet een giraf een nek? Dat dacht ik. En Skip vroeg. Wie laat de meisjes puupjes? Daar kan ik een lang antwoord op geven, maar uiteindelijk, kort samengevat, zo blijven ze slank. De laatste vraag van Ilona. Hebben lui geen tijd of maken de lui geen tijd? Ik zou hem heel graag willen beantwoorden, Ilona, maar helaas, de tijd zit erop. Zit stig nu te kijken en heb stig een vraagboezen al langer met loopsboezen niet uitkomt? Stel die een vraag dan hij onder in het filmpje. Nou, ik heb weer gewoon mijn best gedaan deze week om een leuk plaatje voor u te schieten. Het is wederom weer van heel kort bij gemaakt en jij mag dan weer raaien wat het is. Maar eerst gaan we naar een plaatje van vorige week. Vorige week liet ik dit plaatje zien. Wat me is opgevallen is dat de meeste lui gewoon een beetje rare gedachten hebben. Snap ik wel. Maar uiteindelijk was dit het antwoord. Alsjeblieft. En dan gaan we nu meteen door naar het nieuwe plaatje van deze week. Ja, ook dit kunnen we van alles zien. De zus zit, ja, ik zeg niks. Ik had het bijna verraaien, maar ik mag niks zeggen. Weet je wat dit zou kunnen zien? Zet dan in de comments, raaien plaatje, dubbele punt en dan die antwoord. En typ niet letterlijk uit in de reacties die antwoord, want dat grapje is al gemaakt. Lekker mupje, lekker mupje, lekker mupje. Wie noemt een hond die goed viool kan spelen? André Reu. Oh. Ja, hallo, met Bateraf. Oh, in het Huilands. Jazeker, Bateraf is de naam. Wat Porgestaaf betekent. Ja, gestoofde prei, eigenlijk. Nee, dat slaat inderdaad nergens op, nee. Maar daar hoef je ook niet mee te slaan, dat moet je gewoon opeten, normaal. Hoezo aardappel? Je bent zelf een aardappel. Kom, ga je weg, kwiebels. Gek! Gek! Ja, dat is de reactie waarop ik hoop nadat ik mijn neutrusje laat zien. Ik heb dit gevonden. Ik denk dat het gaat van de katten is. Ik heb geen idee, maar dat gaat er toch even niet om. De truc van deze week. Kumpel. 1, 2, 3. Als het goed is, zit er nu in die hand. Of toch niet? Want de jus is er nu. Stiekem. Gedicht van mij. Neus. Pietekes
vliegen in het rond. De lucht is zo schoon blauw. Fluiten is best lastig, met een mond toe. Ik geniet van het zonnetje, iedere dag opnieuw. Maar wieso moet ik altijd poepen, als ik op mijn neus doe? De schenkvraag van vorige week was: wat kan ze allemaal doen met een frikadel? Nou, ik heb een paar antwoorden ertussenuit gevist. Marco zegt frikadel werpen. Die vind ik echt fantastisch. En tot ze dan zo en dan is een mondmix. Heerlijk. Heerlijk. Richard zegt een blok frikfluitdel van maken. Ja, vind ik wel erg creatief hier. Erwin zegt weer steek je boe de zon niet schijnt. En dan bedoelt alvast de diepvries, want daar schijnt de zon uit. En de laatste is van Maggie. Magie. Ze zegt heerlijk van genieten binnen een echte frikadellenkinder. Dat waren alle antwoorden. Hartstikke bedankt voor het inchecken. We gaan door naar de vraag van deze week. Wie zou Stieg voor één dag willen zien en wieso? Laat het me maar eens weten in de reacties. Ik ben weer erg benieuwd. Op verzoek van mezelf het weer in huis. Deze week kan het -20 worden in de vriezer. Tot wel 250 graden in de oven. Dit was het weer. Dit was het weer. Chic dat Stieg het weer gered hebt tot het eind. Vond Stieg het een leuk filmpje? Doe dan even een duimpje omhoog. Delen is gratis. Voor de rest zou ik willen zeggen, tot volgende week. Eet geen verbrand vlees en een fijne stofwisseling.